Hartelijk welkom bij een nieuwe uitzending van Studio Feyenoord. In een week waar Feyenoord 1 niet in actie kwam, was er wel genoeg Feyenoord nieuws te melden. Om te beginnen triest nieuws. Pim Doesburg, 18 jaar keeperstrainer van Feyenoord en vele jaren verbonden aan de Feyenoord Soccer Schools, is overleden, Jan Dirk. Ja, dat is gewoon heel erg triest, hè? Ja, heel bijzonder, hè? Ik zag al veel reacties van mensen. Mensen die mij ook gingen appen, want ik heb zijn zoons van de week op Reur gesproken, onze internetzender. Die zeiden van, ik ging op zaterdag speciaal bij trainingen kijken om de gevechten tussen aanhalingstekens, tussen Dudek, Doesburg en daarvoor al De Goeie en Doesburg te zien. Ik wilde dat meemaken. Zoveel fanatisme heb ik zelden gezien. Ja, een bijzonder man. Zeker om zijn fanatisme. Hij ging daar met de zweep overheen altijd, hè? Ja, hij maakte er ook wel een beetje een show van, zeiden zijn zoons van de week. Eerlijk, als er dan publiek stond, ging nog een beetje fanatieke tekeer. En ik zag van de week ook een prachtige quote van Hanegem. Die zei, dan gingen we op maandag uitlopen met spelers. En dan ging hij apart met De Goeie staan. En dan moest hij gewoon volop aan de bak een dag na een wedstrijd. Ja, een icoon, 687 duels in de Eredivisie voor Sparta en PSV. Later Feyenoord en Oranje. Ja, echt een groot Rotterdam sporticoon. Een echte vakman en een mooi mens. Wil nog wel eens een weddenschapje aangaan. Een beetje, beetje schuren hier en daar bij trainingen. Ja, ja, gewoon een echt een Rotterdamse icoon. Iemand die echt het allerbeste uit zichzelf heeft gehaald. En dat ook eiste van keepers waarmee hij werkte later. Hij gaat gemist worden. Dat werd wel duidelijk de afgelopen dagen. We gaan verder met vervelend nieuws van een hele andere orde. Ricciano Haps, weer geblesseerd en een aantal wedstrijden eruit. Ja, dat is natuurlijk heel veel minder erg dan wat we net bespreken. Ja. Maar als je gewoon naar de praktijk van alle dag gaat en we zitten hier ook om het fijne nieuws met elkaar te delen, dan moeten we helaas meedelen dat Haps er een tijdje uit is. Hij is geblesseerd en kan wekenlang niet in actie komen. En dat is voor advocaten en de zijnen echt een forse tegenvaller. Want Haps, ja, maakte doelpunten, was multifunctioneel. Malasia linksback, hij linksbuiten. Ook in de Europa Cup van waarde geweest. En voor de jongen zelf ook een forse tegenslag. Het ging deze week bij Veronica aan Sight over investeerders. Chris Woerts zat daar en zei, het spel is nu echt op de wagen. Er gaat nu wellicht iets gebeuren in de nabije toekomst. Wat weet jij erover? Nou, dat klopt wel. Feyenoord heeft vorige week zelf naar buiten gebracht dat ze een externe partij in de hand hebben genomen om dat hele proces te begeleiden. Daar komt heel veel bij kijken. Dus logisch dat als je dat uitbesteedt. Je bent zelf als directie voor de lopende zaken bezig met dat nieuwe stadion. Dit is uitbesteed aan een goede partij. Die gaat onderzoeken. Er is een aantal partijen echt geïnteresseerd. Wat voor Feyenoord echt heilig is, is dat een aantal dingen die zijn vastgelegd in de statuten van de vereniging. Dat ze in rood-wit blijven spelen. Dat ze in Rotterdam blijven spelen. Dat ze zelf een meerderheid van de aandelen blijven houden. Dus baas in eigen huis blijven is voor de club wel erg belangrijk. Wordt er dan al over bedragen gesproken? In welke orde van grootte moeten we dan denken? Nee, maar je moet wel weten dat de vrienden van Feyenoord die gelukkig op één lijn zitten nu kunnen worden uitgekocht voor een bedrag van rond de 40 miljoen euro. Dus dit gaat wel om een veelvoud van dat bedrag. Als ik op eigen persoonlijke titel een inschatting wil doen, gaat het om een bedrag van tussen de 60 en 100 miljoen euro. En dus kun je als Feyenoord echt sterker worden als dit zou lukken. Dat zijn bedragen. Ja. We gaan verder praten met een gast die zoals gebruikelijk bij ons op afstand zit op 1908, maar wel bij ons gaat aansluiten. Het is een man die afgelopen zomer kwam bij Feyenoord en volgens nog in alle officiële wedstrijden in actie kwam. Dan heb ik het over Brian Linssen. Hoe is het om het rood en wit nu dan echt om je schouders te hebben? Ja, en een klein beetje onwerkelijk. Het kwartje moet denk ik nog vallen, maar nee, hartstikke mooi. En wel een lekker gevoel om dit aan te hebben, Hij een van de nieuwelingen bij Feyenoord. Och, schitterend gedaan door Linssen. Geweldig gedaan. Linssen, heel slim. Balletje naar Linssen. Nou, 3-0. 3-0 is het voor Feyenoord. En dan is het Linssen die de goal maakt. Eindelijk hadden er wel 4 meer mogen zijn, denk ik. Maar het begin is gemaakt en daar ben ik blij mee. En ik heb de kans gekregen en dat is dus ook wel een lekker gevoel. Ja, mooie beelden. Brian, van harte welkom vanaf 1908. Wat denk jij als je deze beelden ziet? Mooi. Mooi om mezelf in een Feyenoord shirt te zien. Er zijn altijd mooie beelden wat er geknipt kunnen worden. Alleen moet een veel langere video gaan worden. Ja, want we zijn nu ruim 4 maanden zitten erop. Jij bij Feyenoord, als we een tussenrapport moeten maken, hoe kijk je naar jezelf in die maanden? Nee, ja,
Stroef begin. Niet zoals als je hoopt, niet zoals als je wilt. Het is een vreemd seizoen voor ons allen, voor mij ook. En het is niet zoals ik het wil, het moet beter. Ik werk keihard en ik doe mijn ding voor het team. Alleen de doelpunten blijven op dit moment achter. En zodra dat die komen, denk ik dat het een stuk beter is. Alleen, het moet wel beter. Ja, je zegt een stroef begin, maar ja, dat gaat dan over de productie. Want als je hem ziet, Jan Dirk, op het veld, wat hij doet voor het team en de gaten die jij trekt. Nee, maar dat is zeker bij een kritische club als Feyenoord, hè, met een kritische aanhang, die natuurlijk wel nu een veel kleinere rol speelt dan anders, best heel bijzonder dat je als nieuweling komt. Goed dat Brian aangeeft, het moet nog veel beter. Maar advocaat heeft wel vertrouwen in hem. En met name het aspect van heel hard werken, telkens voor het team jezelf weg willen cijferen, dat vertegenwoordigt ook een bepaalde waarde. En dat is bijzonder goed. Ben je al gewend aan de club, aan de stad Rotterdam? Ja, tuurlijk. Je komt hier al 4 maanden, rij je iedere dag hier naartoe. Je zit meer hier dan thuis, zou ik maar zeggen. Dus op een gegeven moment gaat het vanzelf wennen, ja. Ja, je bent alleen nog niet bekend met de hectiek die het kan zijn in die Kuip. Ja, je hebt wel eens eerder gezegd, ik hou ervan om in gekke stadions te spelen. Het kan maar niet gek genoeg zijn. Dat moet nog maar even wachten. Ja, helaas. Iedereen wil het natuurlijk het liefst in volle stadion spelen. En ik denk, zodra dat... ik heb het meegemaakt als tegenstander. Zodra dat het publiek bij Feyenoord erachter gaat staan, dan sta je vaak eigenlijk al met 1-0 voor bij Feyenoord, zou ik maar zeggen. En dat missen we nu wel. En soms heb je ook momenten dat ze over punten heen kunnen helpen. Zoals tegen een Wolfsberger, dat het even niet loopt. Dan kan het publiek ervoor zorgen dat het toch weer wordt omgedraaid. En die hulp die mis je nu wel. Ja, je houdt van hectische stadions, maar ook tegelijkertijd van enige rust in je persoonlijk leven. Gaat graag terug naar Neerritter, waar je vandaan komt, hè? Waar je moeder nog woont, als ik het goed heb. Hoe zit dat? Hoe zit die verhouding tussen rust en soms enorme gekkigheid? Dat is eigenlijk, kijk, als je naar de club gaat, je hebt wedstrijd of iets dergelijks, dan kom je in een bepaald circus terecht. Met veel aandacht, veel media, camera's, mensen die iets van je willen, veel vragen. En de liefste wil ik, zodra dat ik wegga, rust creëren, zodra dat je alles gewoon een plekje kan geven. Gewoon rust, dat niemand je lastig valt, op straat je niemand nakijkt omdat jij het bent. En zodra dat je naar je werk komt, kom je weer in de circus. En thuis heb je dan die bepaalde rust en dat is wel lekker. Ja, dus als het even kan, schrijf jij aan voor een potje van je moeder? Ja, zeker. Nee, ik vind familie is voor onze familie sowieso heel erg belangrijk. Dat komt natuurlijk omdat we hebben meegemaakt, maar daardoor zijn we hechter geworden misschien wel. En je moet nooit vergeten waar je vandaan komt, denk ik. Zo nuchter moet je gewoon blijven en dat doe ik zeker niet. Ja, je zegt wat we hebben meegemaakt. Voor de duidelijkheid, je vader is jong overleden. Opgevoed door je moeder en 2 oudere broers. Dat heeft jullie zo hecht gemaakt? Ja, zeker. Dat brengt je naar elkaar toe. Dan ga je ook niet meer bij elkaar weg. Dan is familie ook je alles. En ik ben een nakomelingetje. Ik ben 10 jaar jonger dan mijn oudste broer. 8 jaar jonger dan mijn tweede broer. Ik weet niet. Dan blijf je toch wel de kleine. Ze noemen hem ook de kleine. Dus mooi. Die blijf je dan toch altijd. Ja, en je hebt ook wel eens aangegeven dat jullie niet per se breed hadden vroeger. Dat maakt natuurlijk het leven wat je nu leidt, het leven als profvoetballer, wel bijzonder om dat in het perspectief te zien van vroeger misschien. Dat is ook zo. Maar daarom zeg ik, je moet nooit vergeten waar je vandaan komt. En dat is heel breed. Het kan zijn van waar je geboren bent, maar ook qua wat je had vroeger. En hoe je met dingen omgaat. En dat is, dat hoort er allemaal bij. Ja, maakt dat jou misschien wel anders dan een doorsnee profvoetballer om hetgeen waar je vandaan komt? Maar ik moet eerlijk zeggen, kijk, ik ben nu 30 jaar en 5 jaar geleden was het ook anders. Dan zit je, dan ben je nog wat gekker, zou ik maar zeggen. Dan denk je nog niet zoveel na. Nu ben ik weer een paar jaar verder. Ja, dan ga je toch dingen anders zien, dingen, hoe zeg je dat?
ja, dan ga je wat verstandiger worden, zal ik het zo zeggen. En ja, dat merk je wel. Zorgt die ervaring, Brian, er ook voor dat zo'n stap naar Feyenoord, best een moeilijke club, hè, dat die makkelijker is? Dat je met meer vertrouwen bij zo'n club binnenstapt? Ja, nou ja, dat weet ik niet. Want ik weet niet eens hoe om een vroegere leeftijd hier binnen te lopen. Maar het is zo dat ik heel nuchter hier naartoe ben gereden. Mezelf het uiterste wil geven voor Feyenoord en voor mezelf. Daarvoor zien jullie denk ik ook dat ik echt keihard werk. Maar ja, weet je, ik ben gewoon altijd mezelf en ik probeer gewoon mezelf te blijven. En ik heb inderdaad wel wat ervaring, dus ik weet hoe het kan gaan in de voetballerij. En het is hier ontzettend kritisch, dat wist ik van tevoren ook. En daarom is het ook wel zo, en dat leert de ervaring misschien wel, dat je niet alles meekrijgt van wat er buitenaf gezegd wordt of geschreven wordt. En op een gegeven moment schakel je daar wel vanaf. Dus dat is ook wel de ervaring, denk ik. Want een paar jaar geleden, dan, zodra je gescoord had, dan wilde je alles lezen. Dan wil je al de complimentjes lezen. En ja, dat is nu ook niet meer. Nu is het, probeer je één lijn aan te houden. Zowel als het heel erg goed is, blijf je op diezelfde lijn dan dat het heel erg slecht is. Ja, daarvoor kan je ook gebruik maken van je eigen kleine persoonlijke cirkel. Met onder andere je broer Edwin erin, die zelf ook profvoetballer is geweest. Nog steeds een rol speelt in het betaalde voetbal als assistenttrainer bij de Graafschap. Hoe ging dat vroeger voor jouw moeder met drie gasten in huis? Ballen om de oren en dat soort dingen? Ja, nou ja, dat was inderdaad. Mijn middelste broer was niet zo. Ja, die was ook, vond voetbal ook wel leuk, maar die had niet de juiste mentaliteit. Edwin en ik waren natuurlijk helemaal bezeten van voetbal. We deden niks anders. En ik zie dat nu ook met zijn eigen zoontje. Die behandelt hij eigenlijk hetzelfde zoals hij mij toen behandelde toen ik zo oud was. Die ligt ook vaak nog huilend op de grond. En dan zei hij, nou, wil jij nou een echte worden? Ja, dan heb tranen weg, opstaan en doorvoetballen. En dat deed hij ook bij mij. En dan en zo ging dat vroeger. Vaak dat ik aan het huilen was op de grond. En dan werd hij boos op mij dat ik aan het huilen was. En moest ik weer opstaan, moest ik weer door. En uiteindelijk maakte je dat ook wel weer hard. Had jij een held vroeger? Nee, ik had niet per se een held. Nee? Nee, maar dat kwam ook wel omdat toen ik 7 was, werd mijn broer dus al profvoetballer. Was hij 17. En het enige waar ik fan van was, was van hem en van VVV op dat moment. Mooi. En ik keek nergens anders naar dan naar mijn broer. Ik was voor mijn broer en dat maakte niet uit. Al had hij, weet ik niet, bij Almere City gezeten, was ik voor Almere geweest. Ja, nu was het VVV en dan was ik voor VVV. Mooi. Mooi, mooi. Straks gaan we verder praten met Brian. Eerst ruim baan voor de uitreiking van de prijs voor doelpunt van de maand. Dit keer van de maand oktober. Schitterend doelpunt. Ayman Sliti. Geeft hem heerlijk voor naar Van Persie. En Van Persie met een smaragd van een goal. Een omhaal tegen Ajax. De 2-4 in Amsterdam. Shaquille van Persie. Natuurlijk de wedstrijd gehad tegen Ajax. Was natuurlijk heel goed. Maar we hebben natuurlijk een verkiezing altijd elke maand. Doelpunt van de maand. En het unieke is natuurlijk nu dat er twee spelers van ons team genomineerd zijn. Er zaten natuurlijk ook andere mooie doelpunten bij. Het is natuurlijk een teamprestatie. We hadden nog wel meer momenten eruit kunnen halen. Maar je hebt elkaar toch nodig. Het is Shaquille geworden. Het ging om Ayman. Die natuurlijk ook een mooie goal maken. En Shaquille. Het is Shaquille geworden en het verdient wel een applausje. Shaq. Dank u wel. En maak hem even open, laat hem even zien voor de camera. Ja, goed, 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 goed. Kijk uit. Ja, dit is wel mooi. Voor het zelf ook de mooiste? Ja. Wil je nog wat zeggen? Ik wil mijn team bedanken en het legioen voor alle stemmen. Ja, het is mooi, hè? Ja, dank u wel. Nou, ja. Alsjeblieft, jongen. Jij hebt lang mijn broek aan, man. Jacques, je zei dat je eigen goal mooi vond, maar je vergeet gewoon mijn goal. Jouw goal? Je weet zelf ook dat het voor mij duidelijk mooi is. Zwaar, ze is zwaar. Weet je. Ja, mooi. Shaquille van Persie in de voetsporen van zijn vader. Ja, dat doen we. Het gaat natuurlijk de wereld over als het de zoon van Van Persie is. Maar nog los daarvan was het ook gewoon een prachtige goal. Al maakte ook die andere jeugdspeler, die Ayman laatste, Sliti. Echt een prachtig doelpunt. Zijn teamgenoot in dezelfde echt wedstrijd. Echt geweldig, ja. Echt leuk. Prachtige goal met zijn linkerbeen. Ja. Mooi. Ja, daar gaan we nog veel van zien van dat elftal hopelijk. En Brian, een prachtig doelpunt van Shaquille. Maar jij kan ook mooie doelpunten maken, hebben we gezien.
Dus wanneer kunnen we jou noteren? Jij gaat toch wel in ieder geval één keer dit seizoen die prijs pakken van het doelpunt van de maand. Daar ga ik wel van uit, ja. Ja, je bent een mooie doelpuntenmaker, hè? Ik kan wel mooie doelpunten maken, dat is zeker. Alleen het hoeft voor mij niet altijd mooi. Ik ben op zich ook wel een redelijk zakelijke voetballer. Het is niet zo dat ik altijd voor de bovenhoek ga. Dus, het is wel zo dat ik wel eens met een gekke goal uit de hoek kan komen. Ja, ja, je begon kritisch aan dit gesprek. Je zei het moet beter. Vreet dat dan aan je dat je te weinig scoort naar je gevoel? Tuurlijk vreet dat wel aan je. Het zou ook niet goed zijn als ze niet zou vreten aan je. Daarom ben je ook topsporter en dan wil je ook bij een topclub als Feyenoord voetballen. Dat hoort er gewoon bij. Alleen ik weet nu wel hoe het gaat in de voetballerij. En ik heb wel eens vaker aantal wedstrijden achter elkaar niet gescoord. Ik kan me bijvoorbeeld vorig jaar nog herinneren. Marco van Basten die zei van ja, Brian heeft nu al 3 keer zo'n kans gemist. Dit moet hij niet te vaak doen, want dat gaat ten koste van zijn goede naam. Nou, een week daarna scoren ik en hoor je niemand meer. Misschien heb je dat even nodig. En nee, maar dat is dus ook hoe de voetballerij gaat. Dus ja. Je weet gewoon uiteindelijk hoe het gaat en hoe het kan gaan. En als ik zondag score en ik score misschien donderdag erop weer, ja, dan ziet de wereld er in één keer heel anders uit. En dan heb je het gevoel zelf ook weer dat je om een roze wolk zit. En ja, dit is gewoon echt een kwestie van, het kan alle kanten op soms. We gaan straks verder praten met Jan Dirk en Brian Linssen. Dat doen we na de break. Hartelijk welkom terug bij Studio Feyenoord, waar ik zit met Jan-Dirk Stouten. En bij ons op afstand nog steeds Brian Linssen. Ja, Brian, ik las in de VI eerder, nadat je transfer naar Feyenoord was afgerond. Feyenoord voorlopig het eindstation van een route die 12 jaar geleden onderaan de ladder begon. Dat is wel een aardige samenvatting van de reis die jij hebt afgelegd, hè? Ik heb een behoorlijke reis hoe zeg je dat? Afgewerkt om hier te kunnen komen. Natuurlijk, kijk, het eindstation, dat zal je nooit weten. Je kan nooit in de toekomst kijken, maar ik ben nu 30 jaar. En dit is wel het doel waar ik 12 jaar geleden naar gestreefd heb. En ja, ik ben ontzettend blij dat ik dat uiteindelijk heb kunnen halen. En ik denk dat het ook een mooi... dat ik ook een mooi voorbeeld kan zijn voor kinderen die ook beginnen bij een kleinere club. Bij VV Veritas bijvoorbeeld? Bij Veritas, maar ook bij een Fortuna, bij een, een MVV, een VVV. Dat je toch ook op een rustige manier de top kan halen. En niet dat je van dat als je denkt van op mijn 14e maak ik die stap nog niet. Dan zal ik het nooit maken. Of op mijn 20e. Je kan ook rust houden en... rust bewaren met de juiste mensen om je heen, ook met je zaakwaarnemers. Dan dat je denkt van, ja, ik ben 20 jaar en er komt iemand met geld aan en dat is een grote club. Ja, dan moet ik gaan. Zo is dat niet. Heb jij dat zelf altijd gehad, die rust, of heb je dat ook moeten leren? Ik heb dat ook moeten leren. Dat is ook heel simpel. Ik ben wel iemand die volgt. Dus als ik advies krijg van mijn broer en van mijn zaakwaarnemer, dan ben ik wel iemand die dat redelijk zal volgen, zolang ik daar hetzelfde over ga denken als hun met hun argumenten komen. Ja, en dat, zo is het eigenlijk bij mij gegaan. En ja, daarvoor heb ik ook stapsgewijs iedere keer ervoor gekozen om een stapje hoger op te maken, maar niet gelijk een stap te maken waarvan het nog maar allemaal niet zeker was of je daar wel aan spelen toe zou komen, of je het daar wel zou gaan redden. Ik wilde gewoon eens kleine stapjes maken in de zin van, oké, je gaat bijvoorbeeld van de nummer 12 naar de nummer 8 van de Eredivisie. Bij de nummer 12 was je, hoorde je bij de grote mannen, zeg maar, bij de belangrijke spelers. Nu zorg ik dat ik er bij de nummer 8 ook word, waardoor ik weer de stap naar een club kan maken van de nummer 5 of de nummer 4, zoals ik daar bij Vitesse had. En als ik daar belangrijk ben, een van de belangrijke spelers ben, nou, dan kan je kijken naar een volgende stap. Maar vaak als je van de nummer 14 naar de nummer 3 wil gaan, ja, dan is het heel erg moeilijk om dat daar ook te worden. En ik heb meer ervoor gekozen om overal met een goed gevoel weg te kunnen gaan en overal dat mensen met een goede
met een goed gevoel over mij praten. En ik denk dat dat wel gelukt is. Klinkt dit verstandig, hè? Vind nou, mooi om te horen. Dat hoor je zelden bij... Ben je zo'n verstandig mens, Brian? Geworden. De laatste maanden? Nee, niet de laatste maanden. Maar dat is wel een beetje... Kijk, iedereen wil natuurlijk de grote man van een team zijn. Maar als jonge jongen moet je ook beseffen... zodra dat je 19 jaar bent, zal ik maar zeggen... en je zit bij Feyenoord... en je gaat dan een stap maken naar... een Europese topclub of subtopclub, dat je daar niet ook dat je niet gelijk de grote man zal zijn daar. En dat je weer heel vaak misschien op de bank komt te zitten. En dat je heel veel tegenslagen zal krijgen. En dat moet je beseffen. Alleen daar heb je wel de goede mensen voor nodig die jou daarin begeleiden. En ik heb dat gehad, die mij daarin begeleiden hebben. En ja, voor mij heeft het goed uitgepakt. Misschien is het iets heel anders. Maar hoor ik je nou ook zeggen, tussen de regels door, dat als stel over een jaar of drie, dan heb je een paar mooie jaren in de Kuip gehad, en je kunt naar Qatar. Dat jij dan een jongen bent die zegt, liever Limburg dan Doha. Dat weet ik niet. Dat weet ik niet. Dat ligt aan hoe ik er dan voor sta. Dat ligt aan hoe ik ervoor sta. Nee, ja, het is heel moeilijk te zeggen. Op het moment zei ik laatst nog tegen iemand van 30 jaar. En hoe voel je? Ik voel me eigenlijk nog als een jongen van 22. Ik herstel ontzettend snel. Ik heb nergens last van. Ik voel me kiplekker. En zoals ik me nu voel, zou ik nog over 3 jaar nog wel een tijdje kunnen doorvoetballen. Maar ik heb ook wel zo mijn dingen van oké, dit ga ik niet doen en dit ga ik niet doen. Maar een avontuur zou ik zeker nog wel zien zitten eigenlijk. Oké, mooi. Brian Lins, die gaat nog wel een tijdje mee. Gelukkig. Straks gaan we praten over de wedstrijd die iets dichterbij ligt. Komende zondag Fortuna tegen Feyenoord. Maar eerst gaan we naar de uitreiking van de speler van de maand oktober. Justin, allereerst de vraag die bij veel supporters speelt. Hoe gaat het met je? Ja, nu gaat het wel weer goed. Ik denk de eerste week was moeilijk. Maar ik denk dat ik nu de knop weer heb omgezet. En volle focus op het herstel. En ik hoop dat het snel gaat. Het was natuurlijk een heel ongelukkig moment eigenlijk in de warming-up. Waardoor ik nu een tijdje langs de kant sta. Dat is kut. Ja, om op z'n zachtst te zeggen inderdaad. We hebben een prijs voor je meegenomen. Aan jou de vraag of je hem wil pakken, open wil maken en aan de camera wil laten zien. Want hij is helemaal voor mag jou. Mag je jezelf kijken? Ja. Legioen speler van de maand oktober. Hij is voor jou. Ik eigenlijk wel blij mee. Het is mijn derde. En ik denk dat het aangeeft dat ik goed bezig was. En dan helaas moet ik nu weer toekijken. Maar ik kom sowieso weer sterker terug. En dan gaan we hopelijk in januari weer verder waar we gebleven mee waren. Ja, mooi. Justin Bijlo. Een steuntje in de rug in deze tijd. Speler van de maand oktober. Maar het is wel het is een ontzettend lullig moment. Maar vervelend voor Feyenoord, voor hemzelf. Ja, er wordt ook wel een beetje gesuggereerd dat hij blessuregevoelig is. Het is wel zo dat die blessures die hij heeft gehad, de laatste fases, dat die compleet andere blessures zijn. Dus dat die jongens niet per se blessuregevoelig vind ik. Ik wijd het meer aan pech, maar het is voor die jongen erg zuur. Was echt een van de steunpilaren in het elftal aan het worden. Belangrijk, ook Europees. Oranje, dat verhaal is bekend. En ik kan me voorstellen, als je nu Frank Arnissen bent, dat je best een moeilijke afweging moet maken in de winterstop. Want als je een beetje geld hebt, ga je dan voor een spits, want Bozenik is ook nog een tijdje uit de relatie, of ga je toch een keeper erbij halen die ook direct een versterking betekent. Dat is best een heel moeilijke afweging. Ja, je hebt natuurlijk Marsman en Ten Hoven, verder veel jongens uit de onder 21 die af en toe mee trainen. Nou, je moet echt niet aan denken dat er iets met Marsman gebeurt. Hè? Dus nogmaals voor Arnissen, ik zou niet graag in zijn schoenen staan. Dat is echt een heel moeilijke afweging die hij moet maken. Justin, speler van de maand, Brian. Ondanks zijn blessure loopt hij wel al met een klompvoet bij jullie op de training rond, hè? Ja, zo noem ik hem ook. Ik noem hem klompvoet. Dus dat is wel... Justin is wel terecht de speler van de maand geworden. En het is gewoon zo'n goede keeper. Het is zonde voor hem dat hij Nederlands elftal niet moet afzeggen. Maar ik ben ervan overtuigd dat hij met een jaar, 2 jaar... dat hij een vaste waarde van Nederlands elftal zou zijn. En zo niet misschien wel basisspelen. Mooi. We gaan praten over zondag, over Fortuna Sittard tegen Feyenoord. Feyenoord hervat zondag de Eredivisie met een uitwedstrijd tegen Fortuna Sittard. En dat wordt geen weerzien met Kevin Hofland. Deze oud-Feyenoorder werd afgelopen week namelijk ontslagen als Fortuna Sittard coach. De Limburgers speelden hun laatste competitiewedstrijd met 2-2 gelijk tegen PEC Zwolle en staan laatste met 3 punten uit 8 duels.
Feyenoord is de nummer 4 en ging de interlandbreek in met een 2-0 overwinning op FC Groningen. Fortuna Sittard en Feyenoord troffen elkaar 21 keer eerder in de Eredivisie en daarvan wonnen wij er 11, 4 keer speelden we gelijk en 6 keer verloren we in Sittard. In onze laatste competitiewedstrijd in het Fortuna Sittard stadion gingen we met 4-2 onderuit, maar in het bekertoernooi namen we revanche. In de allerlaatste minuut van de verlenging schoot Luciano Narsing ons dit jaar naar de kwartfinales van de Toto KNVB-beker. Voor Mark Diemers is Fortuna Sittard uit een bijzondere wedstrijd. Onze middenvelder speelde de afgelopen 2 seizoenen voor onze aanstaande tegenstander. Brian Linssen doorliep de jeugdopleiding van Fortuna Sittard en maakte zijn eerste profminuten in 2008-2009 in de eerste divisie bij Fortuna Sittard. Bij de Limburgers komen we zondag aanvaller Emiel Hansson tegen, die tussen 2017 en 2018 3 competitiewedstrijden voor Feyenoord speelde. Nicolai Jurgensen is op de weg terug en als hij zondag in actie komt, dan wordt dat zijn 100ste competitiewedstrijd voor Feyenoord. Hiermee kan hij de 30ste Deen worden die 100 eredivisiewedstrijden speelt. In zijn eerste 99 scoorde Nicolai 44 keer voor ons. Steven Berghuis is na zijn assist en doelpunt tegen FC Groningen nu bij 100 Feyenoord doelpunten in de Eredivisie betrokken met 59 goals en 41 assists. Een geweldige prestatie, want alleen in deze eeuw heeft Dirk Kuyt voor Feyenoord een groter aandeel gehad met 102 doelpunten en 51 assists. Als we naar de statistieken kijken, dan is de kans groot dat Steven zondag de 100 passeert, want in de laatste 3 competitiewedstrijden tegen Fortuna Sittard was onze captain steeds trefzeker. Alleen tegen Willem II en FC Twente scoorde Steven 4 keer op rij. Editie nummer 22 van Fortuna Sittard Feyenoord gaat zondag om 2:30 van start en staat onder leiding van scheidsrechter Dennis Hiegler. We sluiten af met de datum 15 mei 2019, toen Giovanni van Bronckhorst voorlopig zijn laatste wedstrijd voor Feyenoord coachte. En dit keer kreeg hij in Sittard een mooi afscheid van het legioen. En zo wint Feyenoord de allerlaatste wedstrijd onder van Bronckhorst met 4-1. En heeft de trainer het afscheid dat hij verdient. Hij bracht Feyenoord de landstitel na zoveel jaar terug in Rotterdam. Ja, Gio, prachtig. Een afscheid dat hij toch wel verdiende. Zeer verdiend. Uiteindelijk. Terug naar Sittard, Brian. Zondag. Daar heb jij in de jeugdopleiding gespeeld. Heb je je debuut gemaakt in het betaalde voetbal. Toch bijzondere gevoelens daar? Nee, ja, zeker. Zeker bijzondere gevoelens voor Fortuna. Ik heb daar op school gezeten, op de middelbare school. Vanaf dat ik 12 was, ging ik met de bus en de trein naar Sittard toe, naar school. En dan om daar te gaan trainen bij Fortuna. En daar ben ik natuurlijk doorgebroken in het profvoetbal. Ja, het zeker speciale gevoelens. Ik hang ook nog op het busje van de jeugdacademie. Dus met een foto. Dus, het was toen wel heel anders, hè, die jeugdopleiding. Toen jij er zat, heb je wel eens over verteld. Dat het heel anders is dan hoe de Feyenoord Academy vandaag de dag is georganiseerd, geloof ik, hè? Ja, maar ik denk dat dat bij iedere club is. Het is zoveel professioneler geworden dan dat het vroeger was. Kijk, wij gingen 4 keer in de week gingen wij een uur en een kwartier, een uur en 20 minuten trainen, 's avonds. En dat was het. Geen krachttraining, geen individuele trainingen, geen mensen die je begeleiden op gebied van voeding, van noem maar op. Ja, en als je dan, zag ik ook al bij Vitesse en hier bij Feyenoord weer. Als je dan ziet, die jongens, die krijgen, heb ik al een keer judo les zien doen bij Vitesse toen. Ja, hier zie je ze dat ze 's middags trainen, daarna nog een keer terug naar school moeten. Dat je 2 keer per dag traint. Ja. Dat je overal hulp bij krijgt bij de voeding, bij krachttraining, bij individuele trainingen. Weet ik veel wat. Dus dat is zo anders dan dat het vroeger was. Bij Fortuna opgeleid eigenlijk als een 10. Daar heb je veel als 10 gespeeld. De oorsprong van jouw linksbuitenpositie ligt eigenlijk in een wedstrijd tegen Feyenoord, hè, waar je eigenlijk als nood op die linksbuiten ging spelen. Ook nog won en scoorde. Ja, wij zijn er niet heel blij mee, maar daar is het eigenlijk voor jou begonnen, links voorin. Hè? Ja, in de cool was het. Ja. Ja. Toen moest ik inderdaad door blessure gevallen en schorsing, ik weet het niet meer precies, moest ik een keer linksbuiten. En dat ging eigenlijk zo goed tegen Feyenoord dat ik eigenlijk voor altijd linksbuiten ben gebleven. Ja, hartstikke mooi. Maar laten we dat onderwerp maar snel afsluiten. Zullen we dat maar doen. We gaan kijken naar Fortuna.
dat onderaan staat, een aantal wedstrijden op rij niet heeft gewonnen. Maar dat verhaal klinkt me erg bekend in de oren toen we vorig jaar naar Sittard gingen. Het wordt wanprestatie, maar een keer uit de Kassaal. Een jaar geleden was het daar in de competitie erg slecht. We hebben ook nog die mistwedstrijd in de beker gehad natuurlijk. Hofland weg is toch wel opmerkelijk, vind ik. Trainers worden vaak geslachtoffer, maar Hofland ook al aan de basis gestaan van de wederopstanding van Fortuna een aantal jaren. Hij is zelfs commissaris daar geweest, in bestuur gezeten. Dus ja, dat doet altijd iets met een ploeg. Maar het is wel een club die... Kijk, Feyenoord heeft bewezen deze competitie dat ze altijd zelf goed en scherp moeten zijn om van wie dan ook te winnen. Feyenoord weet van niemand op halve kracht. Dus dat is ook zondag niet het geval. Ja, en het is een begin, Brian, van een mega drukke periode. Tot aan kerst worden er ongeveer 50 wedstrijden nog afgewerkt. Hoe kijk jij naar die periode en hoe sta je er zelf fysiek voor? Het wordt inderdaad een hele drukke periode. Ik vond de afgelopen periode was al heel erg druk met de Europees. Normaal heb je natuurlijk Europees één keer in de twee weken. Nu heb je het iedere week. Dat is wel een aanslag op je lichaam, dat kan ik wel zeggen. Het is echt... Zodra dat je je wedstrijdkleding uitdoet en je gaat douchen. En twee dagen later zit je weer op dezelfde plek hier weer met diezelfde kleren aan. En dan heb je wel zoiets van, lijkt wel gisteren dat ik hier zat. Ja. En dat gaat zo snel. Maar met mijn lichaam gaat het goed. Ik voel me prima. Ik voel me uitstekend. Ik ben topfit. En ik voel me op zich ook wel lekker. Dus ja, mooi. Voor mij, ik kan niet wachten dat het gaat beginnen. Maar het is wel lekker als het dadelijk... als dat erop zit en dat je dan even een goede week eventjes rust hebt. Want dat heb je ook wel echt nodig. Want ja, deze periode wat nu gaat komen, wat we net al gehad hebben, dat is eigenlijk wel... Bizar. Bizar en niet wenselijk. Hou dat goede gevoel en dat lijf vast. En dan gaan de doelpunten heel snel komen. Daar zijn we van overtuigd allemaal. Bedankt, Brian. Dat beloof ik. Fijn dat je er was. Yes. En succes komende zondag. En jij bedankt, Jan Dirk. En jullie bedankt voor het kijken. Komende maandag zijn we natuurlijk weer terug op Fox Sports. En dan gaan we nabeschouwen op die wedstrijd Fortuna Sittard tegen Feyenoord. Bedankt voor nu. Goed weekend en graag tot maandag. Deze video is klaar. Maar treur niet. Klik hier en hier voor nog meer beelden.